Redbad, dat is de laatste koning geweest, de laatste Friese koning geweest, van zover we in de geschiedenis nog een keer die van heel groot belang was voor nou, aan de ene kant de historische geschiedenis van Friesland en misschien van zover dat ik het bestuur ook de mythische kant ervan. Het liep pas op het start dat hij verkeersen was tot bekendste Fries aller tijden. Dat ik dacht van dat is eigenlijk wel raar, want ik bedoel, er is zoals net iemand die er wat van weet. Ik ook net. En toch had die namen, die klank van die namen, die had nog een soort impact op mensen dat het om de data nog heel tijd onwezig is. Om eens wat onderzoek te doen en te zien van nou, wat is er eigenlijk van de man bekend. En dat we uiteindelijk net in samen malen volgen. Maar toch genoeg voor mij om nieuwsgierig te worden en te denken van oh, dit is eigenlijk wel geschikt om, of ja, geschikt voor mij om te proberen het verhaal van die man te vetsen. Hij zou ter christendom worden in Utrecht. En van zover, dat is een heel bekend verhaal worden, dat hij maar één voort in de doopvond stiert en dan op het laatste staat dan bedenkt. Want uit de vraag van hem naar de bisschop daar van wat zijn voorvaders wien, nou, die bleken dus dan in de hel te zitten. En dat was voor hem dan een reden om te zeggen op de laatste tijd van oké, dan kap ik ermee, want ik ga geen nog om zonder mijn voorvaders daar dan in de hemel wijzen te maken. Ik heb volle meer reacties gewoon als op de horenboeken, zeg maar zeggen. Dat was echt wel goed, maar dit was echt wel dat een vrachtwagenchauffeur daar, die zo enthousiast was. Dat is in trailer door Europa redelijk maar reclame voor het boek. Nou, die wil voor de paarden natuurlijk. En dat is ook ongeen, die reed nou inderdaad door Europa. Kijk ik zo nou dan berichtjes van. Kijk de Aron Weekend nou, weer echt weer een man in Duitsland die hier maar eens jongen, fotootje erbij, hartstikke mooi.